De methode is simpel. Frank is de spotter en hij speurt met een verrekijker de weg af, op zoek naar overtredingen. Op een blauwe personenauto aan, kenteken in het midden, JTS, een Belgische voertuig, Opel, telefoon rechterhand, rood van het stuur. Vervolgens pikken de motorrijders van de politie de auto of vrachtwagen van de weg, waarna er een prent wordt uitgedeeld. Hij heeft zijn telefoon vastgehouden tijdens het rijden. En daar krijgt hij een bekeuring voor. 239 euro's. I have to check if I'm going to the right direction. Next time I will stop to use it. En dat zeggen de meesten nadat ze een bon hebben gehad. Maar of ze dat ook echt doen is nog maar de vraag. Want we weten allemaal dat het niet mag en toch gebeurt het. Dat is natuurlijk ook zo. En met die controles proberen we dan toch die mindset bij die bestuurders te veranderen door het gesprek aan te gaan. But if there is an accident with the truck, then we have a big problem. 35 ongevallen in een maand tijd, dan vind ik dat toch behoorlijk. En zeker als je dan kijkt dat 1 op de 3 ongevallen een vrachtwagen bij betrokken is. En ik zeg niet dat die vrachtwagen schuld is aan de aanrijding, maar op het moment dat die bij betrokken is, is de impact vaak veel groter. Die klap die komt harder aan als hij ergens achterin duikt. En alles staat vast en je kunt geen kant meer uit. De politie gaat een jaar lang intensief controleren op de A67. Zo hopen ze dat er uiteindelijk minder ongelukken gebeuren.